Een hele goede middag en welkom bij een nieuwe aflevering van ons vastelovend programma De Gonverweer. Ook deze week brengen we weer op de huizen over alles omtrent je vastelovends in en rondom het Weerterland. Wat kan je vandaag verwachten in het programma? We gaan kennis maken met de prinsen van carnavalsvereniging De Moezevangers van Loor, de jeugdprinses en de jeugdprinses en ook de prins zelf. Stoon helemaal klaar, kunt er zo aan. We gaan vooruitkijken naar de Lambiekenovens. We gaan ook in gesprek met Vorst-Jan, maar ook de toekomstige vorst Stenokers van vasteloonvereniging De Rogstekers. En we kallen met vasteloonvereniging De Zweeloeren over hun taken als prinsenbegeleider. Verder kunt Frans Kaders natuurlijk weer hier in de show voor zijn knipuisje. En Saskia Meulen neemt zich vandaag uiteraard bij mij met de vastelovensagenda. En de show wordt uiteraard ook deze week weer muzikaal omlies. En vandaag hier in de studio de dames van de Weerter Barbies. Begin het feest voor groot en klein, vastelovend samen, begonnen ze in de trein. Samen dikke loon, de kroegen zitten knoepen vol, drink ik met een pilsje, lood hem lekker door. Want we komen eraan, en we zitten met gooien, jo we komen eraan, neem ons vast te gooien. Want we komen eraan, en we zitten met gooien, jo we komen eraan, neem ons vast te gooien. Rio, vier straat in Rio, ver, veraan, lucht hier aan. Rio, vier straat in Rio, ver, veraan. Spekje heen al kloor, daar wacht je al een elk jaar. Een bloesje al gestreken, wat kleurtjes in mijn hoofd. De dagen van plezier, dat iedereen op zien en weer. Verdonnen als een Rio, naar het putje weer. Want we komen eraan, en we zitten met gooien. Jo, we komen eraan, neem ons vast te gooien. Want we komen eraan, en we zitten met gooien. Jo, we komen eraan, neem ons vast te gooien. Rio, vier straat in Rio, ver, veraan. Rio, vier straat in Rio, ver, Zo, de kop is er weer vanaf voor deze aflevering van de Gonverweer. En ja, net wie iedere week is het ook deze week weer gelukt om een prins en een jeugdprins naar de studio te halen. Die komen zich presenteren. Bij mij hier in de studio Mark de Tweetje. En Mark is wel ziek, want we hebben bij elkaar in de klas gezeten. Nu staan we weer hier, jaren later. En we hebben jeugdprins Casper en jeugdprinses Iris in de studio. Goedemiddag. Ja, Mark, laten we bij jeugd beginnen. Het is natuurlijk bekend bij elke prins dat je op een moment gevraagd werd. Wanneer is dat bij je gebeurd? Ja, Rob, dat is in september al gebeurd. In september, dat is op het tijd. Ja, moest het lang geven hoor. Ja, en wie hebben zich gevraagd? Want dat wordt meestal toch ook wel op een leuke manier gedaan. Wie is daar weer gegaan? Die hebben gewoon gebeld. Hoe gebeld? Ja. Oké. Ja. En meteen, ja. Nou, ik moest er even over nadenken. Even met de vrouw overleven. Maar toen, na 2-3 dagen dacht ik van... Ja, we doen het. We gaan er gewoon een fietsje bouwen. Dus Steven Hugh stond er wel achter wat dat betreft.
Ja, anders had je niet gedaan. Anders had je niet gedaan. Nee, oké. Nou ja, goed, dat kan. En dan ben ik toch eigenlijk ook heel benieuwd, Casper en Iris, wie dat bier is gegangen. Ja, dat was ook, ja. Heb je ook gebeld of zijn ze nog toegekomen? Nou, de dag van tevoren, we kregen zeg maar een brief van Wintersweert. Dat ik op een ooimerk met een schaatsbaan moest draaien of zoiets. Dus, dus we moesten een gesprek de volgende dag en we gingen dus her. En dan stond de jeugdbegeleiding. Ik wist niet dat, we dachten allemaal van, oh ja, dat is gewoon van Wintersweert. Die zitten gewoon bij Wintersweert, dus ja. En toen dachten ze van, ik kreeg een envelop. En ik maakte de envelop open. En zo van, weet je Prins weer van de moedervangers van Loor? Zo van, ja. En ja, dus is het eigenlijk een beetje bij mij gekomen. Dus, Ja. En bij dich dan ook, Iris? Ja, ik kreeg dezelfde brief, alleen bij mij stond erop of ik iets wil presenteren. Dus ja, en ook vroegen ze mij. En heb je elkaar dan ook gelijk gezien of heeft het wat langer geduurd? Nou, nee, toen ik weer ze gevraagd, stond Casper zeg maar aan de andere kant van de deur. En ja, toen deden we de deur op en toen zoeken we elkaar en toen waren we wel blij. Ja, ja. Ja goed, Mark, je geeft net zelf al aan, je moet dat lang stil hoor je. Voor iedereen natuurlijk op zijn eigen manier. Ben ik erg benieuwd hoe deed je dat toen dan uit? Ja, ik werk eigenlijk bij een bedrijf dat internationaal actief is. Dus ik ben nog wel eens vaak in het buitenland, zeg maar. Dus ik zou de dag van de uitroeping zou ik er niet bij zijn. Want ja, dan moest je naar Tungel hoor. ik moest naar Tungel hoor. Ja, nee, precies. Ja. Nee, natuurlijk. Nou ja, goed, dat is inderdaad makkelijk. Ja, bij jeugd is dat vaak wat moeilijker, denk ik. Of zeg ik dan iets verkeerd, Iris? Nee, het is wel lastig, want je zit met een bepaald aantal man en je vraagt elkaar wel een beetje. Dus. Ja, en dan moet je het nog maar volhouden dat het niet zo is. Ja. Ja, dat is inderdaad het lastige. Ja goed, nou, ja, dus je zit een aantal weken nu aan de gang. Wat zijn nou evenementen, Mark, waar je naar uitkijkt? Nou, ik heb heel veel zin in het Prinsen-treffen. Daar heb ik wel, daar heb ik eigenlijk heel veel zin in. Dat iedereen zit, dat het helemaal geweldig is. Ja. Dus We kunnen het al aan hun vragen eigenlijk, want jij hebt het gehad, Friedig. Wie was dat, Casper? Ik ben heel benieuwd. het was hartstikke gezellig. Ja, het was gezellig. Ja, gezellig. Ja, en natuurlijk. iedereen kwam, dus het was een groot feestje. Dus, Ik heb allemaal foto's en filmpjes gezien, dus dat moet inderdaad één groot feest zijn geweest. was Dus, alle prinsen kwamen, dus dat was ook heel gezellig. En sommige kon je dan al een paar keer van de recepties van iemand anders, hè, maar andere prins. Dus daar hij dan ook een beetje nog mee met kuiltjes, dat was ook heel gezellig. en gevies uiteraard. En je feestje eruit. Heel erg belangrijk, heel erg belangrijk. Ja, Mark, dan weet je wat ik te doen zit. Oh ja, vierste. Ja, vierste. Ja. Dus daar kan ik genoeg tips geven, dat kun je maar goed. Dat kun je maar goed. Heel een goede steun hebben daar. Ja. Ja goed, elke prins gaat natuurlijk de vaste loven door met een schoon onderscheiding en een devies. Ik ben eigenlijk heel benieuwd, Mark, hoe jij je erover nagedacht? Nou, ik ben al een keer kveeprins geweest. En dat is natuurlijk heel wat anders dan grote prins zijn. Maar ik heb de orde wel hetzelfde gegooid. Gewoon de orde van toen, ik dacht dat is goed, dat past wel bij mij. Of je daar zich gooit makkelijk? Orde van de dekbillenboer. De dekbillenboer van Loor. En dat ben ik ook, dus ja, dan dacht dat wordt weer de orde. Ja, en de vies daar hebben we wel even wat weken over na moeten denken om dan passend verhaal aan te krijgen, zeg maar. Maar dat is ook helemaal goed teruggekomen. Dus, ja, oké. Nou, dat devies kom ik zo op terug. Ben ik heel erg benieuwd hoe dat bij je is. Wij werden allebei zingen bij de Young Street Singers. Dus, en dat is bij mijn pap. En dat is altijd heel gezellig. En hier zit ook dansen bij de Lorde Muskus. En toen kwamen wij eraan om het dansen stembandje in te stellen. Dus vandaar. Ja, mooie combinatie. Mag ik zo. Ja, gewoon ik bij beginnen. Devies voor de vastelovens, wie gooit er doorheen? Groot gestunkt, de vier naast op, samen zetten veel op een kop. Dat gaat lukken. Dat gaat lukken. Dat gaat lukken. En een applaus is al goed. Ja. Daar stoor je geen zorgen over te maken. Mark, devies. Pilsjes drinken gaat dus wel, vierste nog veel beter. Maar op dit nieuws, dat lukt voor geen meter. Daar hebben we allemaal ervaring mee. Daar heeft iedereen ervaring met. Ja,
Mark, Casper, eren zich gewoon nog echt in een hele schone vastelovend winter. Geniet ervan, want echt, het is zo weer gedaan. Maar dat moet er nog lang niet in één keer, maar vierste. Maar Dat gaat helemaal goed komen. we hebben nog eerst, jong, want ja, we wisten dat we hier kwamen. Dus we hebben, Rob, jong, je moet een onderscheiding hebben. Moet echt die hebben. Je moet Ja, dan. een Ik ben onderscheiding. er nu toch. Doe jij even niet de microfoon vast, hoor. Kan je hem eens even de kapel klaarzetten? Pelkloor. Rob, hier ben je onderscheiden in de orde van de dekbellenboer. Salut. Dankjewel. Toch wil hem ook wel vast hoor. Het is altijd gevolg als hij de scepter van iemand moet hebben. Hè? Rob, ik wil een geel gescheiden in de orde van het instrumentje. Salut. Nou. Dankjewel. Hier ook dankjewel. Ik ga ons met de vastelovend dragen. Goed, joh. Gaat helemaal goed komen. Gooi je vastelovend samen. Ja, joh. Dank. Zo, we gaan gelijk verder weer met het kniphuisje. Want Franske Adriaans die is weer naar de studio gekomen nadat hij gisteren een heftige avond heeft gehad op Moezel. Of niet, Frans? Dat kan me zeggen, ja. Vuur aan op een bonte avondje. Ja, het was een fantastische bonte avond. Ik heb echt genoten tot en met. Ja, tot ik en vond het met. ook heel fijn dat je ging staan, wie ik dat vroeg. Ja, ja. Maar ik was minder blij dat je weer ging zitten, want dat had je niet gevraagd. Nee, maar ik zit al liever dan naar een muntje. Ja? Toch wel? Ja, Oh. alsjeblieft. Oh, ja, oké, nou, dat is fijn. Nou ja, goed, je had zo gisteren in ieder geval een schoenen oven beleefd. Ik heb dan een hartstikke schoene avondje beleefd en ik heb genoten van uw spel. Dat moet ik eerlijk zeggen. En ik word er groots op dat ik vroeger in de Wichterbondmiddag op heb mogen leiden. En dat kwam er fantastisch uit. Ja, ik wil niet opscheppen, maar ik word er gewoon groots, dat was echt. Ja, maar dat mag. Ja, Daar heb ik helemaal niks mis met. Oké. Ja, nou ja, goed, weer een nieuwe zondag. Jij zit weer in de studio voor een aantal knipbeestjes vuur te dragen. Dus ja, ik geef het woord aan echt, Frans. Ja, wat me opviel gisteren, en dat heb ik ook daarna gezegd, na de vuurstelling, zal ik zeggen, na de bonte avond, dat is een zatenspuren. En als dat iemand een zaten na wil doen, dat gaat waggelen en lopen. Maar dat wil je een zaten juist niet. Een zaten, dat probeert niet zaad over te komen. En dat speel je fantastisch. En ik heb hier een gedichtje gemaakt en dat heet Dorst. Op een van die vastenavonddag komen we hier weer toes met een stuk in zijn kraag. Zo zag, je hebt weer genoeg geklonken. Zelfs 4 wit als het genoeg heeft gedronken. Hij zag, dat wil niet zeggen dat ik dit doe. Want dat weet ik al jaren met wateroog. Wat hij met de vastelovend ook dekker tegenkomt, dat is een vrijgezel. En een vrijgezel, die hoeft nergens naar te kijken en de luistert. Vrijgezel. Hij wordt een vrijgezel, een echte vlotte vent. Hij altijd goeie zin en woer al gauw content. Hij woer nog dik zo spuels, ween een harlekijn en stapt je nooit uit bed met het verkeerde been. Maar list zag hij toch, één ding, verdekt dit met. Ik stapte wel met het gooie been uit het verkeerde bed. En dan kun je wel eens krijgen dat je verleefd werd. En dat sloeg ik met af. Verleefd. Pierre wordt lessens behuurlijk van de kaart. Want ik had je zocht en angst heel hard. Hij zag, je kost mij als een echte vrijgezel beschouwen. Maar nu ben ik verleefd en ik wil echt trouwen. Met heel de familie is er valikant op tegen. En ze zijn niet op ander gedachten te krijgen. Men mij, zag hij, dat vervult mij toch met spiet. Wem reageert er zo? Dat is toch uit een tijd? Allemaal, zag Pierre, ze zijn niet goed kind. Maar het geeft zich zijn te 4 mensen en een mens. Dat worden ze deze keer op.
Kijk, het zat er goed tussen. Ja, Vind je het leuk dat je dat met de zaad hebt gedaan? Ja, dan doe je toch een beetje terugdenken weer aan gisteren dan. ja, inderdaad. Maar je ziet er nog goed uit. Ja, daar hebben ze tegenwoordig allemaal spul voor. Hè. Dat kun je zo erop doen. Dus jij weet het, hè? Jij weet het. Oké, Goed. alles. Frenske, bedankt. Volgende week weer? Volgende week zien we er weer. Goed. Hartstikke beleefd. Vind ik heel fijn. Oké. Goed, dankjewel Frans. Oké. Goed, en dan gaan we gelijk door naar ons volgende item. Want ieder jaar wordt er op de maandag vuur de vastelovens de lambiekavond gooien. Waarbij de 11 meest ludieke vuurvallen eigenlijk van het vuurgooien jaar voorbij komen. En dat zijn dan gebeurtenissen die eigenlijk serieus beginnen, maar die toch best wel hilarisch eindigen. Bij mij in de studio zijn Miranda Junnik en Hans-Dieter Visser. Goedemiddag samen. Goedemiddag. Vertel me eens heel even wie dat nou precies ineens zit bij de lambiek. Ik denk dat ik al een beetje wat verklapt heb, maar daar zit volgens mij veel meer detail aan. Wat wil je precies weten ervan? Ja, begint maar. Nou, de lambiek is opgericht in 1979 en eigenlijk met als doel om de stomstreek, de stomstreek in Weert, om die bekend te maken. Dit jaar hebben we inmiddels alweer de 38e lambiekavond. En op deze avond maken we eigenlijk de gouden, zilveren en bronzen lambiek bekend. En je kunt het zien als de stomste streek 1, 2 en 3 wat er afgelopen jaar in Weert gebeurd is. Ja, er is natuurlijk vrij normaal dat mensen wat indenen. Dat ze zeggen met van, hey, dit is er gebeurd bij dit, daar kun je dan wat met. Maar zie je als organisatie, zien je zelf ook zoiets van, dit moeten we erbij pakken? Jazeker. En tegenwoordig met social media is dat alleen maar makkelijker. Dus we zien af en toe ook wat voorbij komen op Facebook of ergens anders of we huren wat. En dan werd het altijd genoteerd en meegenomen. Ja. Nou, ik kan me voorstellen, je begint natuurlijk ook op een bepaald moment. Of is het echt gewoon het hele jaar door dat mensen kunnen zeggen van, hey, dit moet je van het dit moet je metpakken ervoor? Nou, dat zou je wel het liefst hebben. Dat we eigenlijk gewoon vanaf 1 januari, dat de mensen gewoon alles in de gaten houden wat Evers deed, wat stom streek dat er ook huurt of wat dan ook. En dat ze dat noteren en het liefste bij ons dan ook meteen indenen. Ja, een beetje misschien de geschiedenis ingaan. Noem eens iets waarvan je denkt met van, nou, dat geeft me altijd bijblijven, dat vond ik echt geweldig. Nou, ik moet heel eerlijk zeggen. Nou ja, er zijn zoveel leuke vuurvallen geweest. Ik moet er echt even over nadenken. Maar, nou, misschien dat Miranda meteen al een weet, maar... Ja, ik weet er nog wel een van een aantal jaren terug. En dat waren de mensen die omroepen met kinderen. En daar is een microfoontje op zijn geweer. Dus het wordt pauze. En hij ging even naar de wc, maar dat wordt even vergeten. Dat is een microfoontje nog aanstaan. Dus al die vrouwen zaten in de zaal. En toen hoorden ze ineens en allerlei geluiden waar je niet wilt huren. Dus ja, dat vond ik eigenlijk wel. En als je de mensen kent, dan is het eigenlijk nog lolliger. Dan is dat natuurlijk nog lolliger, ja. Opleft iets, laten we het zo zeggen. Nee, precies. Heb je misschien zelf ook ouders wel in zo'n situatie gezeten? Ben ik wel erg benieuwd naar. Nee, eigenlijk niet. Ja, ik heb mijn moeds gewonnen, dus ja. Hoe was dat met? Ben ik wel heel benieuwd. Toen werkte ik nog in de stad bij de bank en ik ging in de pauze zich even snel met de auto naar mijn papa en mama in. En er waren een paar gemeentewerkers aan het werken en ik dacht dat die gewoon een paar tegels uit de grond hadden gehaald. Dus die zag de laatste wel op. Ik zeg ja. En ik neem een aanloopje en ik moet daar overheen springen. Ik spring tot over mijn knieën en de beton. Dus daar hebben ze mij uit moeten trekken. En ik ga de tranen over mijn wangen lopen. Mijn voetstappen staan nog steeds. De trap naar onder loopt. Je stond nog moeten stappen met beton. Dus, je zou zeggen dat het in een film gebeurt. Maar het kan dus ook gewoon zo. Het kan ook echt. Dat denk ik en wel dan weer. ook gewaarschuwd zou je zien. Dus, nou, een aantal weken geleden heb je ook de 11 namen bekendgemaakt die dit jaar genomineerd zijn. Kun je een klein tipje van de sluier geven wat door de maandag voor de vastelovend een beetje gaat gebeuren, waardoor je mensen kunt prikkelen dat die door naartoe komen? Nou, gewoon de maandag dus van de lambiekavond zelf, dan gaan we echt de 11 genomineerden, alle verhalen die gaan we gewoon volledig vertellen, wie dat ze ook echt gebeurd zijn. We hebben de mensen benaderd om ook te kijken of dat het ook allemaal klopt. En dan, er zitten zulke chique verhalen gewoon tussen. En ik kan je vertellen, ik zou zeggen, kon je allemaal kijken, want het werd een schitterende avond, die verhalen. Nou, ik denk dat je van het begin tot het eindje ligt er helemaal dubbel van het lachen. Nou, dus... En dan hebben we natuurlijk iedere lambiek en nog een artiest. Dus het werd weer
een geutige avond, ja. Ja, dat moet wel. Dat lukt zich al jaren, dus dat zal ook dit jaar zeker niet anders zijn. Ja. En ik denk, zeker niet te vergeten, we hebben ook de uitreiking van de Jan van de Kroondrager. En dat is dit jaar Peter van der Akkerveken. En dat verdient echt wel wat aandacht. Wie kies je dat uit? Ja, er werden mensen aangedragen eigenlijk die heel veel voor de cultuur en dus ook vastenavond in Wiert en omgeving betekenen. Daar heel veel voor doen op allerlei fronten. Ja. En het zijn dik mensen, daar zijn ze een half uur aan het opzommen, dat is overdreven, maar wat voor goots die allemaal voor Wiert en de omgeving doen. En ook voor de vastenavond. En maak je dan ook een lijstje met van nou, dit zijn de 3 en nog allemaal nog niet keer, of zei je gewoon van, nee, wil je het? We hebben daar een aparte commissie voor en daar werden de mensen aangedragen en die gaan erover overleggen en ja, dan werd er een keuze in gemaakt. Ja. Nou, dat moet ongetwijfeld weer een hele schone avond weer op de de maandag voor de vastenavond. Ik ben heel benieuwd weer met er... 20 februari. 20 februari. Ik ben echt benieuwd weer met er vandoor moet gaan met de gouden, de zilver of de bronzen. Ja, iedereen is welkom. Het is geen entree, dus je kunt gewoon binnenlopen op Moezel. De zaal is open vanaf 7 uur en we beginnen om 8 uur, 11 over 8. Ja, nou helemaal goed. Dus sta je de lachspieren een beetje los moet je hebben, dan moet je zeker door het ook komen. En dan Absoluut. verkopen we nog een pint. Ik moet even reclame maken. Och, jezus. Want wij zijn een stichting, dus wij doen elk jaar ook een bedrag geven aan het goede doel. En dit jaar is dat de Belevingshof, moet ik zeggen. Belevingstuin, maar in het Wiertse Hof van de Nedermazenhof. Dus daar kunnen mensen dan met een beperking, of ooier mensen kunnen daar zich uitleven. Ja, en dat pintje is dan de oventje koop niet meer aan. Ja, dat is nu al te koop voor €2 en de volledige opbrengst gaat naar het goede doel. Oké. Nou ja, heel schoon actie. Dat moet helemaal goed gekomen. En bij die wil ik meteen een aanbieden. Nou, dat gaan we zeker dragen. Kunt je helemaal goed. Bedankt voor de komst van de studio. Heel veel plezier de 20 februari. En ook natuurlijk alvast een hele goede vastenavond. Dankjewel. Goed, we gaan gelijk weer door met muziek. Want ja, ze zijn nog steeds hier in de studio. De Wierte Barbies. Alleen hij vulde meer voor jou. Net Peter bij ons uit de buurt. De vulde vol voor dich. Dat was alleen een klein probleem. Ja, die was kleiner nog als mij. En dat ziet er toch niet uit. Ik weet dan niet hoe je van kot. En weet niet eens wem dat je ziet. Maar vanavond dansen we met zwier. Want nemen zangers is nog vrij. Je zit je niet in een bredbed. En niet degene die ik koos. Altijd de waarheid dekker pin. Ja, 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 van lelijke moed. Ja, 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 van lelijke moed. Al destijds wie ik slanker word. Kom mensen slanker nog als snow. Hoorde van mij maar een jong. Alleen die deur die bleef portoon. Die van die neven, ja, die zag mij toen. Zeg mechtje, neem toch mee. Maar één ding hield mij toch gestuurd. Ja, die was slanker nog als ik. En dat giert toch niet. Ik weet dan niet hoe je van kot. En weet niet eens wem dat je ziet. Maar vanavond dansen we met zwier. Want nemen zangers is nog vrij. Je zit je niet in een bredbed. En niet degene die ik koos. Altijd de waarheid dekker pin. Ja, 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 van lelijke moed. Jo, Gerard werkt
Nou, dat gewoon gelijk even testen of dat je nooit sleegt, Jan. Natasja, zal ik bij dich beginnen? Dat mag. Dat mag, sorry. Nou, hier is het dicht toesnijden. Ja, dat is je erg zuntje. En, Ik dacht, je had zo'n ding in de rang, sorry. Nee. Nee, dat is niet... nee, ja, dat is makkelijk, hè. Ja, de Digbis, Natasja, immers die je al sowieso vanaf het begin erbij zit. Ja. Vertel eens even wie je erop zit gekomen in dit te gaan doen. Oh, dat is in de Hermenee, in het Oktoberfest is dat ontstaan. Dat was eigenlijk als een grapje. Het is nog steeds eigenlijk voor ons, voor de lol en de plezier. Maar als grapje voor de organisatie van het Oktoberfest hebben wij toen een of ander Duits van 3 heel dikke vrullen gedaan. Ik weet niet meer wie dat soort. En dat hebben we eigenlijk ieder jaar terug gedaan op Oktoberfest. Omdat hun dat vroegen. En toen zijn we daar eigenlijk zelf een beetje vaardig met gewoon vesprenalen. Ja. Dus. En bedien je dan zelf er nummertjes of heb je er immers verder dat voor je doet? Nee, dat doen we eigenlijk wel zelf. Dat we dan zeggen van, nou dit is wel leuk of dat is wel leuk. En dan gaan we wat bijeen. Eigenlijk zitten we nooit bijeen, maar we doen het altijd over de app. Dat wordt het heel gezellig. Ja. Dat wordt het heel gezellig. Ja, dus je zit eigenlijk alleen maar bij elkaar staan. Je optreedt en de rest gaat allemaal over de app. Nee, dat is niet waar. Nee, dat is niet waar. Maar de liedjes schreef ik het eigenlijk het meeste over de app. Dat we dan zelf wat schrijven toe en dan wisselen we dat weer uit naar elkaar. En dan komt je dan uiteindelijk een liedje van. Ja, en wie maakt vrucht dan de muziek erbij? Ja, nu het Pit Studio dat gedaan. Ook van Loor. Nu we toch allemaal met Loor bezig zijn. Ja. Dus dat komt goed uit. Ja. Oké. En ja, dan ga je het natuurlijk ook opnemen. Ook heel belangrijk, want je wilt het natuurlijk ook heel graag presenteren aan de mensen. Gaat het dan ook in één keer hoe lekker goed? Heb je daarvoor geoefend dan samen? Ik doe zelf. Ik denk het heel erg te weten, maar ik moet heel graag die reactie van Natasja zien. Ja, nou, wij maken er altijd een hele optrekkende oven van in de studio. Ja, dat kan ik me heel erg goed voorstellen. Dat is heel gezellig. Ja. Aan cola, aan koffie. Tuurlijk. Geen alcohol, dat is niet goed voor de stemmen. Nee, dat doen jullie nooit volgens mij. Doe je nooit met elkaar? We mogen in leven, toch? Ja, geen idee. Nee, Het is 12 uur geweest, moog. Tuurlijk. Je gaat natuurlijk ook samen naar toch een hoop evenementjes hier. Hoe dat je ook moet optreden. Ja. Nu eens iets. Hoe je geweest zit. Ja, je zit bij ons geweest. Ja, we zijn bij ons geweest. We hebben in februari ergens, maar dat mogen we niet zeggen. Nee. Dat mogen we niet zeggen. Nee, want dat is een verrassing. Oké. Dus dat mogen we niet zeggen. Sigarenbal. Oh ja, natuurlijk. Het sigarenbal, dan gaan wij altijd naar de vrouwen. Vet, we gaan dan altijd naar de vrouwen zitten. Die gaat nooit mij. Waarom, dat weet ik niet. Maar dan gaan we altijd even tussendoor naar de sigarenbal. En dan doen we dat ding. Dat zien we dit jaar al voor het 3e jaar. Dat we daar even de mannen ons liedjes brengen en een beetje stoeming in de boet brengen. Ja. Maar doe je dan samen eigenlijk alleen in aanloop van de vastelovens optreden of ook met die dag zelf? We hebben vorig jaar met dat was de prijsuitreiking op Oelemerens gedaan. Maar eigenlijk hebben wij als regel dat we met de vastelovens niet optreden. We hebben nog een uitzondering gemaakt vorig jaar in Eberdeentje. Dat klopt. Ja, dat klopt. Wij een zaterdag of een vrijdag, maar dan, bedoel, wij lopen met de optocht, dat is dan niet te doen eigenlijk. Nee, je wil natuurlijk ook gewoon met die dag zelf viersten. Precies. Ja. Daar zijn we eigenlijk heel erg goed in. Ja. Nou ja, dan zou ik zeggen, God, er nu ook weer een feestje van maken, want ja, je zit er nu toch? Ja, dus we doen er nog een. Ja, precies. Theo, wir fahren nach Lodz. Theo, wir fahren nach Lodz. Steh auf, du faules Murmeltier, bevor ich die Geduld verliere. Theo, wir fahren nach Lodz. Zwei kleine Italiener, die träumen von Napoli. Tina und Marina, die warten schon lang auf sie. Zwei kleine Italiener, die sind so allein.
Doch zwei kleine Italiener möchten gern zu Hause sein. Ein Festival der Liebe soll unser Leben sein. Und alle, die so sind wie wir, die laden wir gern ein. Ein Festival der Liebe, das braucht die ganze Welt, weil ohne Liebe alles fehlt. Ich bin wie du, wir sind wie Sand und Meer, und darum brauch ich dich so sehr. Ich bin wie du, wir sind wie Tag und Nacht, und füreinander immer nur da. Für immer nur da, und du weißt, dennoch lass ich dir die Freiheit, weil man sich dann leichter treu bleibt. Ich genauso wie du, gerade das macht unsere Liebe anders, das macht unsere Liebe so anders, und ich finde das gut. Ich bin wie du, wir sind wie Sand und Meer, und darum brauch ich dich so sehr. Zo een klein beetje Duitse muziek hier in de Gonverweer. Dat kan dus kort wat dat betreft. We gaan door naar ons volgende item. Op Vasteloven dinsdag vorig jaar, dus 2016, is er op Ooiemeer bekendgemaakt bij de nieuwe vorstgetweren van Vastelovenvereniging De Rogstekers. Want ja, Vorst Jan, die zal dit jaar op Vasteloven dinsdag zijn muts en zijn veren gaan afzetten. Jan, dat klopt? Klopt helemaal, Rob. Ja, Ja. na een aantal jaar heb je gezegd van, het is goed geweest. Ja, dat is ook zo. Hè. Op een gegeven moment moet je het tekstje overdragen uiteraard. Hè. Je kunt je het niet altijd voor jezelf behouden. Zo mag je noemen. Maar dat is in de tijd, dan denk je van nou, wie lang ga ik dat nog doen? En je moet natuurlijk ook zorgen dat er een opvolger kan komen. En dat je de kans krijgt om zich in ieder geval dat op vuur te bereiden. Want dat is niet dat je dat van vandaag op morgen zomaar een keer kunt zien. Nee, ja, je gaat 11 jaar heb je er al op zitten. Dit is eigenlijk 12 jaar. En tevens ook weer afscheidstournee, zeg maar. Dus een beetje wie een band dat ook. Dus ze zeggen van, we stoppen ermet. Doen we nog een afscheidstourneetje. Ja, dan kun je het zelf nog een beetje rekken uiteraard. Hè. Ik bedoel, je geeft aan dat je gaat stoppen. En op het moment dat je dat kiest, dat is voor jezelf. En dan gaat er het spul beginnen. En uiteindelijk, wie ik zeg, je moet er naartoe werken dat je een nieuwe vorst kunt presenteren. Maar dat de nieuwe vorst ook de kans krijgt om even om zich heen te kijken wat er allemaal gaat gebeuren. Niet weet dat je iets doet, maar vooral wat dat je doet. Ja, nou gingen er de Vasteloven dinsdag op Ooiemeer vorig jaar best wel wat verhalen in de ronde. Oh, degengetweren. En toen heb ik zien de naam eigenlijk helemaal niet voorbij gekomen. Dan hebben we het goed gedaan, denk ik. Dan heb je het goed gedaan, ja. Ja, dat klopt. Ja. We hebben in die eerste uitzending hebben we Dennis Schubbels gehad van de Verkerscup en Mark Bierle van de Piepkukes. Nou ja, bij hun is al een beetje ook goed bekend geworden ook wie dat bij hun in de vereniging is gegaan van wij gaan op die manier de nieuwe vorst bij ons presenteren. Jij is aangegeven van ik ga er met stoppen, maar dan moet er natuurlijk een nieuwe komen. We hebben het er natuurlijk al een keer op radio over gehad. Klopt. Zijn naam is voorgedragen door een aantal man. Ja, dat klopt. Heel in kort is dus dat er als iemand aangeeft in de functie van vorst dat we het gaan stoppen. Dan wordt er een werkgroep geformeerd door een aantal bestuursleden en een aantal leden van de vereniging. Dan kun je een onafhankelijke voorzitter bij te zitten. Dit is echt van buiten de vereniging meestal wordt gevraagd. En dan gaan die aan de hand van een profielschets die door de vereniging of door het bestuur gemaakt wordt dus gekeken of dat er een geschikte kandidaat gevonden kan worden. Dan heb je een kandidaat, maar dan weet je natuurlijk nog niet of dat ook gedaan. Dus nadat er uit die commissie en de kandidaat naar vuren is gekomen, wordt het in de eerste plaats aan het bestuur voorgedragen.
Nou, die geven daar een zegel over. En dan gaat het naar de vereniging toe. En dan mogen de leden, die mogen erover stemmen. Of dat dus de kandidaat ook zal gaan werken. Ja, dan ben ik heel erg benieuwd, Stan. Waar is je verbaasd? Ik word heel verbaasd, ja, want dat is niet zomaar verlopen. Ik word verrast door 2 leden, een immers van het bestuur en een ander van de werkgroep. Op een avondje door de week. We willen even met komen kallen over een activiteit. Maar dat wordt een heel langere activiteit. Het wordt eigenlijk een no-functie of taak. En dat wordt heel verrassend, ja. Ja, en om toes te huren te krijgen. Ja, maar dan moet je er natuurlijk over verloren, denk ik. Dat denk je dan op dat moment nog even helemaal niet over na. Want ja, dat is een behoorlijke, ik vond het een behoorlijke eer dat je dan die vraag krijgt. Op dat moment heb ik op de bank toch even een minuut stil te gooien van mijn eigen. En die man wat te drinken gegeven. Eigenlijk niet. Ik heb ze gezegd, door de koelkast, pak zelf maar even wat. Vervolgens heb ik daar toch even over nagedacht. Want dat gaat niet over één nacht iets. Want je moet natuurlijk ook toes even een aantal dingen bekallen. Je hebt natuurlijk een privéleven en een werk. En moet het feit dat we extern gewoon met de vaste lof, want je ook nog een andere taak bij. En als vuurzitter van de vereniging, daar kun je natuurlijk ook nog een aantal dingen bij kijken. Dus dat is behoorlijk wat werk wat ik dadelijk op een fantastische manier mogen gaan overnemen. En op de winkel passen en weet er gewoon met de wierter vastelovend. Ja. Ja, want je zit natuurlijk ook een aantal jaar geleden zie je prins geweest. Nou ja, dan heb je natuurlijk een bepaalde tijd dat je ook moet beslissen. Heb je dat dan nou ook gehad? Ja, als prins in je, dan moet je de zoegezagde witte rook geven. En in dit geval worden nog iets beter, denk ik. Maar dat heb ik ook gedaan, ja. Ik denk dat ik er 3 of 4 nachten goed over nagedacht heb en verschillende gesprekken ook gehad heb toes. Ik heb het toen eens een keer keihard geroepen, weet ik zelf prins word. Ik wil eigenlijk geen prins weer, ben vorst, maar dat was flauwekul eigenlijk. En uiteindelijk, ja, dan krijg je de vragen en dan denk je van, oh, en nu moet ik toch even snel gaan denken, ja. En wat vond het toesfront ervan? Ja, wat vond het toesfront ervan? Ja, je ziet maar een klein gedeelte door het jaar her. En dat is dan van de 11 van de 11e tot Aschonzig. Ik zat natuurlijk al bij de vereniging en ik zat al in een commissie. En daar zat al wat werk aan vast. En nu is het eigenlijk een andere invulling. En uw gezicht, het wordt eigenlijk overal te doen gesteld. Dus je zult iets drukker het seizoen ingaan. En dat betekent dus ook ieder weekend van de koei. En ja, daar heb ik een groot overlag besloten. En volgens mij stiet het er helemaal achter. Ja. Of niet, het is nog aan het kijken. Ja, nou ja goed, nee, angst dan had je inderdaad dingen nog niet gedaan. Als jij gezegd van, lever niet? Als hij dat gezegd, maar dat ziet het niet, want het is zelf ook wel een vaste lovend verder. En daar ben ik ook hartstikke groot op dat het gezegd van, jong Stan, geen mocht jij doen. En ja, daar ben ik er ook eeuwig dankbaar voor. Ja, nee, natuurlijk, helemaal terecht ook. Nou, ja goed, we weten altijd in de prins, ook bij de Rogstekers, die wordt altijd na Wierkermis gevraagd. Wie lang ben je nu eigenlijk dat je de nieuwe vorstingsweren? Veel te lang. Dat wordt eigenlijk al vrij vroeg. Volgens mij wordt het half november, 1 november. En dan wordt het in de vereniging dan gepresenteerd. Of eigenlijk een stemronde wordt gegooid op een ledenvergadering. En dan, dat wordt bij de Jonas, toen er tijd. En dan mocht de vereniging zich stil gaan houden. En dan gooi je het vastelovenseizoen in. En dan wordt ze wat gerooien. Je zegt, mijn naam is niet gevallen. Op het eentje toch wel. Maar dat is best wel lang wachten. Ja. Maar dan is dat moment toch, dan moet dat toch, ja, je kunt je ook beamen dat je natuurlijk prins is geweest, dan valt er wel echt een hele last van de gaaf. Dat moet toch een bepaalde kick geven. Ja, dat wordt heel bijzonder. De goden die worden wat minder gestemd op de dag zelf. Ik weet niet of jij dat nog weet. Want ja, ik was erbij. Rijngen komt met bek uit de lucht. En toen wordt nog even de vraag van wie gaan we het doen. En dan sta je daar eigenlijk helemaal doorgedrongen van het vocht aan de zijkant van de bühne. En ja, de vorst wordt bezig met zijn presentatie en de aankondiging van de toekomstige vorst. En daar ging het einde een gleepkans uit over de trappen. En maar het is allemaal goed gekomen. En ja, ik heb er gestaan. En ik weet niet wat ik gezegd heb. Ik zat vol met adrenaline. Het ging volgens mij wel goed. Ja, goed. En ondanks dat de weergoed inderdaad niet heel goed gezind waren, mocht dat de pret niet drukken. Dus dat dan ook het zeker niet aan. Ja, goed. Je gaat nu, ja, in ieder geval dit jaar nog wel meedraaien. Maar gaat je hem dit jaar ook op sleeptouw genomen, neem ik aan? Ja, wat heb je op sleeptouw? Hè? Ik heb dat straks aangegeven. Het gaat er toch om dat Stan straks zijn eigen invulling aan gaat geven. En je moet denken, noem het immers nodig, want dat gaat nou uiteraard niet werken. Hij Stan Hokkers, ik ben Jan Stroek. Nou, dat zijn gewoon 2 verschillende mensen. Alleen toevallig wel een heel groot vastelovend echt.
Ik doe het op mijn manier en Stan ging het op zijn manier doen. Alleen het is belangrijk dat je een vorst, een toekomstige vorst, moet kijken van wat er allemaal verwacht wordt van hem. Je Stan heeft het zelf ook wel aangegeven. Je zit al een heel jaar met bezig. Je ziet eigenlijk de presentatie van de vereniging en ook de leiding als voorzitter. Dat is allemaal aan de tafel, dat gaat allemaal heel goed. Alleen als hij eruit gaat, ja, dan zie je wel het boekbeeld van de vereniging. En daar moet je invulling aan kunnen geven. Dan moet staan ze de weg gaan zoeken. En dat gaat hem ook lukken. Alleen is het dan belangrijk dat er op een aantal evenementen van tevoren al is geweest, dat de weet wat er van een vorst verwacht wordt. Nou, maar ja, dat moet goed komen. Nou ja, goed, op mijn manier zal dat goed moeten komen, ja. Maar ja, goed, ik ben in de lijn en we hebben eigenlijk een vereniging wat achter mij dadelijk stiert, als het goed is. Ja, Dus, maar je helpt elkaar als vereniging gewoon echt met al dat soort dingen. Dat heb ik wel gemerkt ook. We stonden net te kijken dat er een fout maakt. En dan zeggen van, dat ga je achteraf zo moeten doen. Daar helpen we elkaar met van te vuren uiteraard. Wat daarom zijn een vereniging. Hè? Ja. Je ziet geen eilandjes, maar samen zijn we rookstekers. En samen trekken we en al die dingen erop. Ja, nou goed. Ik kijk er zelf naar uit, ook als vorst te zien. We kennen elkaar, ik heb er ook als prins gezien, maar ik kijk er wel heel erg naar uit wie dat je dat als vorst gaat doen. Ik heb bij Dennis Schubbels gezien, ja, dat kader dat gaat goed, dat gaat weer ook goed komen. Bij Mark Bielen trouwens, idem dito. Maar ja, dat is wel iets waar ik heel erg naar uit ga kijken. En ja, Jan, ik wil eigenlijk wel heel even toch wel een speciaal woordje nog richten, want ja, we kennen elkaar ook al heel erg lang. En ik weet nog wie dat we de Gonve weer voor de eerste keer op televisie gingen brengen. Toen was Lennart was toen de prins. En dat moet je hebben. En ik zie mezelf nog door het Munttheater her rennen naar iedereen her. En ik hoor ik nog tegen me zeggen, als je toeziet, stuur me even een berichtje. Weet je het nog? Ja. Ben je het zeker, Jan? Ja, doe het maar. Dus ik ergens tussen 5 en half 6 toes, even een berichtje naar Jan. Krijg je smeers terug, bel me straks even. Heb ik ook gedaan. Maar ja, wordt je jeugdrot geïnstalleerd, neemt je vorst de telefoon op. Dat vind ik wel bijzonder. Dat vind ik wel bijzonder. Maar je was hier met de prins. En dat vond ik echt chic. Ik moet zeggen, ze hebben een nummertje over gemaakt in de Montenovens. Ja. Dat ook heel erg schoon natuurlijk. Je had een ontiegelijke schoon onderscheiding ook gekregen van onze koning. Ja, oog. Ja, ik huurde het. Ik heb mij aan de gang ook een appje gestuurd. Oog. Dat vind ik dan ook het minste wat ik kan doen. Want ik vind het echt dik verdiend. Maar iedereen kan beamen dat je het al die jaren heel erg goed hebt gedaan. En dat kon we zeker missen. Maar er stiert een hele goede opvolger voor. Ja. En ja goed, je wordt gewoon genieten van andere dingen. Dat weet ik zeker. En ik wil gewoon heel graag. En dat wij een schone band hebben gehad. Altijd, Jan, heb ik wat voor gehaald. Ik dacht, ik doe het in de kleur ook een beetje van de rockstekers. En iets weirds. Ik denk dat kun je na die vastelovenddagen, dat je weer lekker even gestierd hebt. Dan kun je lekker genieten van een kleine versnapering. Dus ik wil je heel graag bedanken voor onze samenwerking van de afgelopen jaren. Heel erg gewoon uiteraard, hè, want ja, ook dat hoort erbij. Ja. Jij maakt je programma's, daar kunnen wij al eens presenteren. Jij zorgt dat je vaste activiteiten, wereldbekendje. Nou, als je op die manier met elkaar kunt samenwerken, ja, dan denk ik erop dat we een groot team zijn geweest. Maar dat blijven we ook uiteraard. Zeker. En dat straks met stem niet anders zal zien. En dat wij echt nodig hebben. En jij ook hopelijk cross een beetje. Nou, en dan doen we nog een aantal jaren, in ieder geval de vaste weer denderen. Ja, dat twijfel ik helemaal geen moment. Dan de samenwerking is inderdaad de afgelopen jaren goed geweest. En stel we spreken bij deze af dat we dat gewoon, die lijn zetten we voort. Hand erop. Goed. Dit iedereen nog gezien, dus dan kun je ook niet meer. Ik wil je bedanken voor de komst naar de studio. Ja, we gaan elkaar met die dag zeker zin en vastelovend zich. Ik spreek ook met u bij deze af. Ik ben op een merentje. Rob, ik ga terug aan, maar ik denk dat je er wel ziet, joh. Kunt helemaal goed. En die anderen mogen ook allemaal komen uiteraard, hè? Tuurlijk, ja, dat moet je niet aan ik verbieden te komen. Goed, dankjewel voor de komst naar de studio en ook voor alvast een hele goede vastelovendje. Goeie vastelovendje. Hetzelfde. Ja, de komende week is er natuurlijk weer van alles te doen op het vastelovendgebied. Zo hebben we hier natuurlijk al het een en ander ook de nodige aandacht gegeven. Maar wat is er vandaag en de komende week allemaal te doen? Dat ga je nu horen van Saskia Beulen. Goedemiddag. Op zondag 12 februari organiseren de dames van de Brugwachters weer een damesietsong. Het belooft weer een spetterend en ludiek gebeuren te worden met een hapje en een drankje. En er zijn ook optredens van onder andere Fabrizio en Erwin. Heb je nou nog geen kaarten, want het is namelijk ram uitverkocht, dan let nou even goed op, want wij mogen 2 polsbandjes weggeven.
De eerste die naar de studio belt, wint je. Dus pak die telefoon en belt gauw 450505. Vrijdag 10 februari is de finale van het LVK. In de finale stond Ronald en Karin nog, met het liedje Wat goed dat het vastelovend is. Je kunt weer per telefoon of sms op ze stemmen. Ook kunnen de Wichterkes vrijdag 10 februari gaan feesten, namelijk op het jeugdboerenbal van de Brukwachters. Dit is in zaal Don Bosco aan de Bossenverweg en het begint om 7 uur. Ook op vrijdag 10 februari is de opening van de Koldegalerij, onder de naam Dokrie Kalva. Dit is bij Café de Tram aan de Maasstraat. Je kunt je om 8 uur terecht. Heb je nou iets keichiks gezien, dan kun je op Aschoonsdag druk en om 8 uur kun je dan bij op haar favoriete kunstwerk. Wil je al deze informatie nog eens even rustig nalezen? Kijk dan even op onze Facebookpagina van de Goonverweer. Heb je nog informatie voor in onze agenda? Dan kun je dat mailen naar dgvw@weertfm.nl. Ja, daar gaan we zeker voor zorgen dat je de agenda terug kunt lezen. Dat zal wat later op de dag zijn, net dat op onze Facebookpagina in ieder geval te zien is. Goed, elke prins, elke jeugdprins of jeugdprinses, die krijgt ze altijd vanuit de vereniging hoe dat ze de prins, jeugdprins of jeugdprinses in dit geval waren. De nodige hulp in aanloop van, maar ook natuurlijk tijdens de vastelovens. En met in de studio zijn Ilja en Helga van de Zwieloren. Ja, we gaan het dus heel even hebben over de taken van een prinsenbegeleiding. Want je moet natuurlijk immers gewoon vragen, dus ik ben heel erg benieuwd. Wie kijkt je er als vereniging naar van, wie gaan we voor dit jaar vragen? Wij hebben met de commissie van de jeugdraad en de begeleiding van prins en prinses zijn we met een aantal personen die dat van voor tot achter begeleiden. Dus van het begin van het carnavalseizoen en ja, of vastelovenseizoen. Bij ons begint het al als zomerdagen is nog. We hebben de eerste vergadering gehad toen het 32 graden was. Met het begint voor de mensen rondom ons heen eigenlijk pas met het aanmeldingsformuliertje. Dat doen we sinds een paar jaar. Dan krijg je de Wichter op de basisschool. Die kregen in de hoogste groepen, Oets groep 8, meestal groep 8, maar Oets pakken we er ook groep 7 bij. Die kregen een aanmeldingsformulier. En er staan een aantal dingen op die ze in moeten vullen. Dan moet de handtekening van papa en mama onder. Dat zeker weten dat de ouders er ook achter staan. En dan mogen ze dat invullen en dan mogen ze dat bij Ilja in de brievenbus douwen. En dan zijn wij natuurlijk heel benieuwd wie dat zich allemaal opgeeft. En dan gaan we ook de eerste vergadering van de leden van de Zwieloeren. En dan is er al een aanmelding of 15 binnen. Dus daar zijn we kei blij mee dan. Maar we hebben ook het jaar gehad dat we naar de vergadering gingen. En ja, dan hebben we 1 of 2 aanmeldingen. En dan zitten we toch wel af en toe in onze piepzak. Ja. Maar daar begint het mee dus dat de Wichter zich op mogen geven. Ja, en, dan ben ik... wat ze willen weren. Ja, en dan ben je natuurlijk ook heel erg benieuwd. Wie ga je die keuze maken? Nou, wij kijken eigenlijk al nu van tevoren in jaren wem veel bij de carnaval is, veel bij de activiteiten is. Want er moet wel een beetje carnavalsbloed in zitten. Kijk, niet elk jaar heb je de keus. Want ja goed, als Wichter zich niet opgeven. Dit jaar hebben we dus ook. Hij zich niet eens opgegeven eigenlijk als prins en prinses. En dan moet je een beetje gewoon kijken van, ja, wem gooi je dan toch vragen? Nou, daar gooi je het samen over hebben met als jeugdbegeleiding. En dan denk je van, nou ja goed, er moet ook iemand staan. Dat je ook een beetje representatief. En dan gooi je met de ouders bellen van, luister, zou je dat willen? Nou, dan werd je het voorgelegd. Ja, en dan is het met overhoog of dat ze ja zeggen. En dat is dit jaar gelukkig weer gelukt. We hebben daar bijeen gekregen, maar ja, zo, je moet wel een beetje kijken. En we kijken toch de jaren ervoor van, zie je het ook een beetje carnavalsmensen. Ja. Zit je in het bloed. Ja, er zit in ieder geval een heel traject aan vuur hoe je best intensief ook mee bezig zit. Absoluut. Want even een beetje een beeldje krijgen. Je hebt dan immers uitgekozen. Maar dan begint je gelijk ook een taak. Om die te begeleiden. Ja, dan begint je gelijk de taak. Kijk, we hebben een draaiboek. Hoe dat we dus, kijk, we gaan ze vragen. Maar ja, dan begin je het. We moeten de orde, ze moeten de vis verzinnen, de medailles, er moet een fotoreportage gemaakt worden. We hebben nu wel dat we eigenlijk elke week of om de 2 weken bijeenkomen met de jeugdbegeleiding en dus de Wichter en de ooiers. Er moeten, van alles moet er geregeld worden.
En dat willen we eigenlijk altijd dat het in december klaar is. Kijk, want in januari dan start je en dan moet het ook af zijn. Maar ja, wij zijn er sowieso wel elke week zijn wij sowieso bezig en over elkaar appen en weer bellen. En, maar gooi je dan ook samen wekelijks naar een jeugdprinspaar her? Ja, dik wel. En vooral in het begin, dan zien we eigenlijk iedere woensdagavondje, of wat tenminste dan best uitkomt, samen met ons zitten we dan aan de tafel met die mensen en met de wichter. En daarna worden ze eigenlijk dagelijks door ons wel geappt of we reden even naar elkaar toe van loester, dit en dat is er aan de hand. Wij doen dat met z'n tweeën, de jeugd en de prinses en de prins begeleiden. Want dat is gewoon de kortste weg. En die andere dingen die we allemaal moeten ondernemen met, in de zaal hebben we heel veel hulp nodig van Anger. En door draait je hielverenigingen met. We kunnen altijd op de hielvereniging terugvallen voor te helpen met de receptie bijvoorbeeld. Er zijn echt een aantal personen voor nodig die alles in goede banen leiden. Want wij zijn op de bühne bij de prinses en de prins eigenlijk de hele tijd gewoon. En in de zaal zijn ook mensen nodig bij de inschrifttafel, bij het uitdelen van buttons of wat ze dan ook kiezen voor u te geven. En daar hebben we echt bijna de hele vereniging wel voor nodig. Ja, als je zo'n activiteiten hergooit, meestal is het toch ook dat de prins ook een stukje tekst altijd voordragen. Helpen ze daar heel erg mee? De speeches voor de prins en prinses, hoe dat voor receptie gaan, die schrijven ze meestal zelf. Ze hebben een aantal voorbeelden van voorgaande jaren, horen we allerlei dingen bijeen. En daar kunnen ze dan op terugkijken. En die maken ze zelf. Ooit schrijven ze met Nederlands, dan doen wij dat voor u vertalen. In het plat wiers, we oefenen dat met de wichter. En net zoals met de rood alles geoefend wordt van tevoren. Dat verzekeren weten dat het redelijk goed. Er gebeurt altijd wel wat, hoe je niet op bedacht ziet. Maar meestal gaat dat heel erg goed. En dan vullen de wichters ook zekerder. Ja. Tuurlijk. Wie lang doe je dit nu al? Ja, ik ben 11 jaar bij de vereniging dit jaar, maar ik heb het niet bijgehouden. Ik geloof van een jaar of 8, denk ik, dat ik toch wel... eerst meedraaiend met Angerprinsenbegeleiders. Mm-hmm. En daarna heb ik het sterkst overgenomen, net zoals Stan het sterkst over het nemen van Jan. Ja. En Ilja, dat loopt je sinds 4 jaar met me met. Ja. Nou. Ik ben blijven plekken naar de... Maar je doet je terug met z'n tweeën of zit er nog iemand angst bij? Nee, wij zijn eigenlijk met z'n tweeën zijn we de hoofdbegeleiding, want je kunt niet met 6 man bij ooiers aankomen. Dus wij zijn eigenlijk de 2 hoofd. Dan zit Jessa, de dochter van Helga, en Koen Minezoon zit erin. En dit jaar nog 2 dames erbij, Marianne en Monique, die is ook extra ondersteunen. Ja. Maar wij zitten in principe zijn wij het hoofd. En dan hebben we Jacques van Pol er nog bij. En dit duurt heel veel hand- en spandiensten voor ons. Want dan wordt bij de prins en de prinses door ons versierd. Als die uitgeroepen zijn zondags, dan wordt er 's morgens, 's avonds, noordeten. Dan pakken die mannen van ons zich onder leiding van Jacques van Pol bijeen. En dan gaan die bij de prins en de prinses versieren. Dus dat zijn ook allemaal activiteiten die we hebben. Maar door delegeren we dan in. Ja, nou daar kun je in ieder geval genoeg bij kijken in ieder geval een prinsenpaar te begeleiden. Dat hebben we in ieder geval kunnen huren. En ja, er is echt veel tijd in, dat blijkt wel weer. Ik wil er in ieder geval danken voor de komst van de studio. Om een klein beetje toe te lichten wat hij als prinsenbegeleiders moet doen. En ik zou zeggen, maakt er met een jeugdprinsenpaar een hele goede vasteland van. Dat gaan we zeker doen. Goed, dankjewel. Dankjewel. Goed, tot zover deze aflevering van Dorgon van Weer. De kaartjes voor de dameszitsing die kun je nog steeds krijgen. Je moest naar de studio bellen 450505. De eerste belt, die heeft die 2 polsbandjes. Volgende week, dan hebben we prins Jenny van Vreugde-Vlaten hier in de studio. We gaan het hebben over het liedjeschrijven met Mark Fontijn. We gaan aandacht besteden aan het herfstbal. En we kallen met vastelandvereniging De Schupjes over een 4x11 jubileum. Franske Adriaans is uiteraard ook weer in de studio weer met zijn knipuigje. Hij is er nog zinnig, dus dat komt wel goed. Kunnen we daar even over hebben wat we volgende week gaan doen. En er is volgende week muziek van Mark en Willemien. Nou, je nog nieuws of activiteiten die je Geert ter aandacht wilt brengen hier in Dorgonverweer, laat je dat even weten via dgvw@weerdefm.nl. Je kunt ons natuurlijk ook volgen via Facebook, facebook.com/Dorgonverweer. Wil je het programma nog eens op een gemaakt terugkijken? Dat kan. Verhalen deze uitzending vanavond om 8 uur en ook morgenavond op de maandag. Dan zenden we deze uitzending om 8 uur nog een keer uit. Ik bedank je voor het kijken voor deze week en heel graag tot volgende week. En we sluiten natuurlijk muzikaal af met de dames van de Weerter Barbies.
Op een vrijdag in de kroeg, ergens bij ons een wiert. Zoet aan de bar met een glaas, een ooie wiezen hier. Hij zag dat hij nog maar een paar dagen had. Dus pak het leven, pak alles en gang er met op pad. En hij zag licht, alsof het de laatste dag is. Licht, alsof de morgen niet bestiert. Licht, alsof het nu zeg dat is. Licht, pak alles niet te waar. Gaas, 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 pak alles niet te waar. Gaas, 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 pak alles niet te waar. Hij vertel je dat hij zich aangewerkt in het zweet. Geld verdient wie water, maar nooit zegt hij geleefd. Zijn vrouw wordt bij hem weg, voor een hanger ingeruild. Af en toe gelachen, maar veel te veel gehuild. En hij zag licht, alsof het beste dag is. Licht, alsof de morgen niet bestiert. Licht, alsof het nu zeg dat is. Licht, pak alles niet te bouwen. Gaas, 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 pak alles niet te bouwen. Gaas, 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 pak alles niet te bouwen. Licht, alsof het beste dag is. Licht, alsof de morgen niet bestiert. Licht, alsof het nu zeg dat is. Licht, pak alles niet te bouwen. Licht, alsof het de laatste dag is.